Gegroet mensen, ik ben Salman, leuk dat je kijkt naar deel 2 van Wingcraft. Samen met Wesley natuurlijk en Erwin natuurlijk. Yo bros, what up? Yeah. Oh, ik heb nog steeds 4 unused skill points. Wel handig om dat even ergens in te doen. Ik gooi het alles in strength. En wat in intelligence, is ook wel handig. Ik heb een birchwood stick en ik heb een storm strike. Ik weet niet of jullie dat nodig hebben. Zeg maar, sticks zijn voor de... Hoe heet het? Voor de mage. En shovels voor mij. Ja. Oh. Shovel. In ieder geval jongens, doe vast wel een groen duimpje voor Wincraft. Ik heb er heel veel zin in. Ik heb hier red power. Daarmee kan je wapens enchanten. Dus als je dat een keer wil doen. Maar... Zeg maar, je zet hem in je crafting grid. Bijvoorbeeld, je hebt een wapen waarbij je denkt van... Damn, dat is een chill wapen. En dat doe je samen met je wapen en dat ding dus. Yep. Dat is best wel heel erg vet. Oké, maar dat gaan wij nu niet doen. Want ik heb nog geen chill wapen. Alright, wat we nu wel gaan doen is... Ik denk een nieuwe quest. Ja, ik heb... Possible Quest Cook Assistants. Is he not started? En dat zijn de coördinaten 844. Dan moeten we terug naar de stad toe daarvoor. Hey, je moet terug naar serieus? De stad. Yep. Maar we hebben ook andere quests die we kunnen doen. Oh, je hebt hier ook een quest. Maar waar is die? Die zit iets verder door. Heb je een cave? Oh, is iets verder in een bos. Oké, nou dan gaan we die wel even doen. Lijkt me nice. In plaats van dat we helemaal weer terug moeten, dat is natuurlijk niet echt... Nee. Je hebt wel een scroll gekregen, dat je terug kan typen. Ja, dat is waar. Maar dat kost natuurlijk ook weer... Soul points. Wat is dit? Yep. Ik weet niet. Hallo, spinnen. Het ziet er echt heel erg weird uit. Oh, damn. Mine was nog... Ik vind het wel vet dat er echt... Oh, achter je. Nice. Dat er van die particles komen. There you go. Hata! Yo. Have you found 3 sacred in yet? It shouldn't be hard to find it in this cave. Nice. Yeah. Into the cave we go. Go. There we go. Ik one-shot ze gewoon. Wat moet je zien? Gewoon. Hello. Boop. And they're down. Hopie. Oh, ik heb 2 unused skill points. There we go. Oh, no. Ik gooi alles op strength. Get out of my way. Boop. Maar ik neem aan dat het later wel moeilijker wordt, of niet? Ja. Want dit is nog een beetje zo meteen, als we bijvoorbeeld die dungeon op een gegeven moment gaan doen, dan zie je het al wel dat het echt heel veel lastig wordt. Bijvoorbeeld, we hebben nu ook alleen nog maar onze helmpjes op, Ja. En dan word je echt gewoon getwee-shot door de mobs daar. Oh, dat is wel leuk. Ja, precies. Tenminste, het moet natuurlijk wel een uitdaging blijven, want nu is het natuurlijk net even wat te makkelijk. Je levelt echt als een beest. Ik ben al level 9. Oh, wacht. Level 9 krijg je toch een nieuwe skill, of niet? 11. Oh, 11. Oh. Drop sugar cane hier. Huh? Ja, dat is voor de quest. Je... Nice. Zit er niets achter je eerste waterval? Nee. Helemaal niks? Weet je wel, het is echt gewoon zo'n standaard iets. Hey, ja, echt hè? Wat zit er achter? Ik heb 18 van die dingen nu. Holy damn. Volgens mij hebben we er 3 nodig. Ja, ik heb er 3 nodig, maar ik heb 20. Wauw. Ik heb 13. Gewoon ze gaan verkopen. Aan dus andere mensen. Dat is ook echt altijd van, je moet een quest doen, kill 10 wolven. En uiteindelijk komen er echt vet veel wolven op je af en kill je er altijd 20. Maar nee, je krijgt niet even iets extra's of zo. Van, ja, ik heb even wat extra gedaan. Oh, oké, boeien. Ik vind dat wel mooi, maar dat ze dan zeggen van, ja, we moeten zorgen dat alle spinnen geëlimineerd worden uit de cave, zodat we weer veilig kunnen minen. En dan heb je, zeg maar, dan is het inderdaad van, kill 10 spinnen. Heb je 10 spinnen gekillt, kom er later terug, helemaal weer vol met spinnen. Ja, echt, hè? No problem. Dat is altijd zo, dat is heerlijk. Maar daarom, in sommige MMO's heb je dan nog van die feest dingen. Maar dan staat er altijd kill 10 spinnen. Dan doe je dat. Terwijl er echt 20 spinnen in die tunnel zitten of zo. En dan zie je echt van, oké. Get out of my way. Oké, dus we moeten praten. Nice, thank you for the help. Zullen we dan maar even terug? Ja, ik denk het wel. Zullen we even teleporteren? Dan wil ik even kijken hoe dat gaat. Oké. Oh, waar ben ik nou? Oh, en hier is Kian. Hoe doe je dat? Left click? Of recht de muisknop. Wat ik. Recht de muisknop. There we go. You now enter Rakni. Nice. Oké. Dus, we moeten even een quest vinden. Ik ga heel veel eerst het armor, denk ik, halen. Ja, want... ik ga ook even wat armor kopen. Anders heb ik soms geen armor. Hallo, merchant. Heb je geen weapon merchant? Ja, wat heb je ook. Heb je. Oké, daar ga ik even naartoe. Je hebt de armor en daar tegenover. Ik vind het zo handig. Die din map is zo duidelijk. Heerlijk is dat. Ik heb dus die Dinmap naast me staan. Dinmap staat trouwens ook in de beschrijving, jongens, als jullie willen kijken. Oh god, ik heb 2 schoenen gekocht, gewoonlijk. Oh. Ik heb schoenen nodig. Ik heb trouwens wel schoenen nodig, ja. Waar ben je? Hier.
Bij de weapon, bij de armor shop. Ja. Kan je ook verkopen? Ja. Je kan rotten flash verkopen en andere dingen die je van mobs krijgt. Echt? Ja. Hoe kan je dat verkopen? Ik weet niet of het hier in de stad kan, maar waarschijnlijk wel. Bij zo'n man kan je dat dan omruilen in emeralds. Zo'n standaard trader ongeveer. Ja, ja. Ik weet niet waar die is. Ik ga even hierin, want hier is een quest. Eigenlijk moet ze iets verzinnen of zo. Dat ik jou of jullie kan zien waar jullie lopen. Dat zal handig zijn. Oké, hier. Hallo, Uni. Prison story. Wat moet ik hiervoor doen? Find warrant in the sewers and take the key. Oké, dus we moeten naar de sewers. Sam, ik zit vast. Hey Wesley. Hey there. Oh, we moeten trouwens daar naar beneden. Lol. Oh, kom je hier gewoon uit? Ja. Oh, dat is... Wauw. Yep. Merk ze ook niet of zo, hè? Nee, ja, nee, hij heeft de prison key, anders kan ik hier niet weg. Maar er zit daar aan... Nee, ik moet de prison key hebben. Ja, fucking hell. alright. Waar zijn de sewers? Die zitten hier Wesley? Onder. I know it. Squeeze er doorheen! Wacht, hier zijn ze. Onder de brug, toch? Ja. We moeten in het water springen hier en dan moeten we via het water omhoog klimmen. Tikkie. Oh, moeten we hier omhoog? Oh, dat is vervelend. Here we go. Dun, dun, dun. Ik vind die tikkie zo leuk. Als je een skill doet weer. Ting, ting, ting. Bloep. Oh, wat deed jij nou? Ik neem een healing spel. Ik zie een chest. Tips. Nice. Wauw, dat is best wel heel fijn dit. Ik zie een spin. Thinking helmet. Rakni spear. Rakni spear. Nice. Jij bent een mage, toch? Ja. Ja. Dan heb je niks aan. Dus ik heb sticks nodig. Ja. You failed the mission. Dat was voor de dueling. oh my god. Kerel. Oh, daar. Warrant. Yo. Geef mij maar de prison key. Oh, moeten we nu helemaal weer terug? Yep. Of kunnen we niet ergens omhoog? Oh, daar kunnen we naartoe. Wel. Hoop ik. Freedom! Freedom! Yeah, you're now leaving Rakni. Uh-oh. Dat is niet zo je goed. Hebt, als het goed is, maar dat weet ik niet zeker. Heb je op een gegeven moment krijg je ook bepaalde gebieden. Maar nu kunnen wij elkaar nog niet aanvallen. Waarin, zeg maar, PvP on is. Ja, de Nether. Ja. Oké, dus de Nether is eigenlijk, vergeleken met RuneScape, de... Hoe heet dat? Wildernis. Wildernis, ja. Precies. Zeg maar, hier kan je gewoon lekker chillen, lekker je questen doen, zonder je erg zorgen over te maken. En ja, inderdaad. Hel, letterlijk. Dus de Nether. Yep. Bedoemd. Even kijken, want wij moeten dus nu naar... Terug naar de prison. Terug naar de prison, inderdaad. Maar we kwamen net daar vandaan en hier vlakbij is een quest, dus die ga ik ook even meteen pakken. Okay. Als ik hierin ga. Echt, voelt alsof die hunger bonus echt voor geen meter helpt. Niet? Ja, ik denk dat het echt heel, heel weinig helpt. Oké, de cook. I need 2 eggs, 1 milk and 3 wheat. You can get eggs by the melting, by killing some chickens. By milk, by buying a bucket. Oké. Dat wordt een leuke quest, dan moeten we dingen kopen. Hoe gaan we dat kopen? Hey there, guy. Wat is dit? 200 experience points, emeralds. Ah, misschien is het daarvan nog om die quest inderdaad in te leveren. I got kind of used to this cell. I think I'll stay for a bit. Oh my god. Logic, je hebt echt gewoon... Je kan, via achter kan je eruit. Oh, een rat. Oh jongens, een rat. Just and he's down. Uh-oh, je kan guards aanvallen blijkbaar. Sam? Ja? Je hebt geen guard aangevallen. Nou ja, villagers. Oh... Is dat echt? Van Booty Bay, weet je wel, dat je dan maar gewoon even achter. Oh, die guards! Komen ze allemaal achter je aan, inderdaad. Oh my god! Mistakes were made. Yo! Midden is nou level 10. 10? 10? Ja, 10 al. Ik ben level 7. Kunnen we wel even kijken, zeg maar, die dungeon laten zien. Dat is prima cool. Ik moet eigenlijk nog één quest. Ik heb hier een quest. Je kan natuurlijk niet sharen. Cook assistant. Voor de cook. Die heb ik gepakt, ja. 2 eggs, 1 milk en 3 wheat. Ik weet alleen niet waar je dat kan halen. Ik wel. Oh, nice. Waar is het? Kom naar de koningshal en kunnen we daar meeten. Waar is de koningshal? Grote gebouw. Grote gebouw? Ik heb...
Oh, daar. Is dat... Dat ding? Ik denk het wel. Daarvoor bedoel je? Oh ja, ik zie je. Ja. Nice. Ja, jij kilt ook al die dingen al. Dat is gewoon leuk. Kan je ze killen of niet? Nee. Niet? Nee. Ah. Oh, ik heb een rat vermoord. Oeh, hallo. Oh. Oh, er is nog weer een rat. Get out of my way. Oké, ik volg je. Waar is... Oh, daar. Hi. Yo, Erwin. Heb jij die quest trouwens ook al? Yep. Nice. Dikke dungeon, G. Oh, hier, wheat. Nice. Incredible dungeon. Oh, een rat. Oh, get out of my way. Hoeveel wheat moesten we hebben? Drie. Twee. Ik weet niet. 1, 2, 3. Ik neem aan voor 3. Oh my god, zo skilt hij me nog. En 3 wheat. Ja. Ik heb 3 wheat gekocht. Dan hebben we nu axe nodig. Ja, moeten we even hier naartoe naar het volgende setje. En dan aan de linkerkant hier. Of zo meteen die dungeon. Maar welk level is die? 9 is dat monster, die boss. Zullen we hem proberen? We gaan hem proberen. Gewoon doen. Hoe heet die dungeon? De Skeleton Dungeon. De Skeleton Dungeon. Oh, ik heb 2 unused skill points. Ik ga even alles op damage doen. Denk ik, ja. Oeh, ik heb iets voor je, Sam. Oh, hello. Zombies! Oh. Woep! Komt een zombie aan. Een claw. Oh, nice. Nice. 8 tot... Oh, dat is wel meer damage, inderdaad. Een uniek item. Heb ik net die andere enchant? Maar dit is level 13, hè, dat wel. Dat is level 13. Kan ik nog... Oh, ik kan hem niet gebruiken, inderdaad. Goddammit. Get out my way. Dus, hier... Ja, waar zijn jullie? We zijn nog ietsje doorgelopen op die weg. En dan... Oh, ik zie je. Oh my god, fucking veel zombies hier zo. Get out of my way. Oh, wat doe ik allemaal? Zo, tikkie. We zijn allemaal in de fik. Ha. Oké, dit is de dungeon. Yes. En trouwens, jongens, het ziet er misschien heel erg leeg uit. Maar je hebt ook echt... Wij zitten echt in een wereld waar echt geen mensen zijn. Maar je hebt ook echt... Oh my god, ik ben gevallen. Nice. That's not very good. Well, skeletons hier zo. Get out of my way. Oh. Dat is wel goed op je health, hè? Yes. Ik heb zometeen een heal nodig. Als ik nog 1 keer word gehit. Zo. Ja, ik sta nog hierboven. Ik weet niet wat je zijn. Man, die dingen hebben pushback, jongen. Daar word je bang van. Yep. Oké. Snel omhoog. Party pick snel level 8. Crats, bra. Oké. Even healen. Nice. Oké, kom eraan. Oh my god. Rot skeletons. Oh nee, ik ben gevallen. Jongens, ga zonder mij. Ah. Doei. Oh my god, het zijn er zoveel daar. Yep. Ga je dood? Denk het wel. Wat gebeurt als je doodgaat? Like, waar kom je? Respawn je weer in de bij de town. Okay, nee! Kom. Oh nee. Yo. I will help you. Get out of my way. Get away from him. Oké. You're safe? Ja. Nice. Hoeveel had je zakje over? Oh, pas op, Wesley! Anderhalf. Wat is er? Oh, red. Skeleton. Oké. Zullen we gewoon rennen? Yeah. Go for it. Victory! Till you die! Kan niet sprinten, want ik heb geen honger meer. Oké. Waar is Wesley? Safe Wesley! Ik viel. Nee. Kom maar aan. Oh, god. Oké, 3, 2, 1, let's go. YOLO. Kay. Aan de linkerkant moeten we de vines omhoog. Makkelijkste. Oké. Dus chill dat je dat weet, want anders... Oh my god! Wow, dat zijn er veel. Echt, hè? Oké, ik ben hier omhoog. Nee, hier. Oh, daar. Oh joh, ik denk ik moet meteen omhoog. Oh god. Is wel, is en heb je een heal? Het is wel een veilige weg, waar ben je? Oh, iemand zegt, Midnan, waar ben je? Oh my god, hoe weet je dat ik hier ben? Wacht, Lord. Sam, waar... Oh god! Get away! Get out! Waar zijn jullie? Ik ben helemaal bang omhoog. We zijn al helemaal verder. Oh, ja. Kom eraan. We zijn in de safe zone. Ik... Oh, I'm on my way. Hello. Wait for me, guys. Wacht, dit weet ik weer. Achter je! Go! Waarom zie ik jouw levens niet? Oh, nu wel. Oh, je hebt 100 levens, joh. Oh, joh. Even kijken. Kunnen we dit niet open? Deze, je moet in deze deur gaan. Deze. Ja. En in deze kamer zit een button. Dan moet je klikken en dan moet je heel snel zijn. Oké. Ready? Ja.
Fucker! Oké, wat moet ik, waar, hoe? Omhoog. Oh, je snel omhoog. Oh, ik zit echt te kijken van waar, god, zo moet ik naartoe. Hier. Auw. Oh. Evan, heb je een heal? Ja. Nice, thank you, bro. Dank je. Let's go. Nice. Oh, en hier een dikke parcours. Nou, we hebben al onze parcours skills getraind, dus. Oh mijn god. Ja, ik werd bijna gehit. Ik dacht echt oh shit. Oké, okay, hier is de boss. Eén keer de boss? Knop. Eén keer maar. Tank. Dus ik ga tanken, denk ik. Ja. Jij rent er inderdaad eerst in. Ik ga zorgen dat ik bijblijf. En iedereen hier tegen aan staan, anders kom ik niet in. Go. Oké. Oh, damn. Oké, ik spam gewoon allemaal buttons. Spam alle knoppen! Alles! Okay, hij focust op mij. Je gaat niet dood, neem ik aan. Hij focust de healer. Uh-oh. Oh. Get out! Such boss, such graphics, oh my god. Get out of my way. Probeer hem te juken, maar dat lukt niet. Ik ga die arrows vangen. Het is zo. Oh, ik heb een soul point. Nice. Oké, okay, hij is bijna dood. Nice, één leven. And he is down! Yeah. Wow, oké. Okay. Wat is er gebeurd? We hebben het gehaald. Oh, hier. Het gehaald. En loot gekregen. Maar, en stuff. Wat krijg ik je? Ik heb loot. Krijgt heel veel XP en heel veel emeralds. Inderdaad, ik heb nog een stack emeralds. Alleen, ik heb niks gekregen. Ja, je hebt nu een nieuwe spel erbij gekregen. Echt? Zeg maar, moet je even teruglezen, waarschijnlijk staat ergens een combinatie hoe je die moet doen. Volgens mij, waarschijnlijk is het links. You've learned the new spell, finish. Right. Oh ja, right. Oh yeah, see me! Yeah! Woohoo. Awesome. Nog niet maar. Nee. Maar ik heb geen loot gekregen of iets. Ik heb die volgens mij ook. Automatisch krijg je zeg maar je, hoe heet het? Oh, dus de party shared is het. Oké, okay, dat is wel lachen. Oeh, ik heb Meltok, een rare item. 5 tot 9 damage. Oh my god. Maar zullen we nog even de kippen killen? Ja, die zijn daar. Die zitten hierin. Naar tegenover. Best wel vette dungeon, best wel vet gedaan eigenlijk. Ja. En dus melk. Oh, is melk. Maar we moeten eerst een bucket kopen. Ja, die kan als het goed is hier kopen, dat weet ik niet zeker. Heb je ook bucket merchant. Nice. Just. Oh. Dips. Bucket merchant. Dips op de bucket. Yeah. Dips. Oké, okay, en nu moeten we nog kippen slachten. Ja. Hier zijn chickens. Oh ja, ik zie ze daarachter inderdaad. Don't hit the chickens, they will fly and kill you. There you go. Lesson learned van Zelda. Echt hè? This is not an assassin item. Get away! Oh, je kan items kan je wel weggooien. Ja, maar die kunnen wij dan niet opraken. Hoeveel eieren hebben we nodig? Oeh. Eén, denk ik. Ik heb er 3 nu. Je hebt er 2 nodig. Ik moet er nog eentje bij. I need one more. Ik heb er nog 2 dan. Je had er toch 2 nodig? Ja. Rotkoeien! Ik heb er 1 voor iemand. Oké, zo. Ik heb er nog eentje zelf nodig. Eentje nu. Zit hier nog in iets? Ik zie geen kippen meer. Oh, daar. Drake's Cowhouse. Hey there. Tell there is a delicate cow, visitors allowed, period. Ja, oké, rustig. Ik wil alleen doorheen. Mag ik hier niet doorheen of zo? Oké, dat mag blijven. Mag niet. Oh, nu ineens wel. Oké, heel weird. Raar. Oké, maar maakt niet uit. Hi. Ik had 1 egg nog nodig. Ik heb ook nog 1 egg nodig. Oh, ik heb blijkbaar nog 1 egg nodig. Want ik wil kijken of ik ze kon gooien. En dat kan. Wow, GG. Looking for people to assist. Server Tom. Oh, dus je kan ook tegen iedereen praten. Dat is best wel lachen. Yeah. Oh, waar ben je nou? Oh, hier. Emmen, ik heb een ei voor je. Thank you. Alle kippen zijn dood. Nee. Alle chickens are dead. Nice. Oh, ik zag net een... Oh, ik heb hier een egg. Nice. Voor de rest zijn ze allemaal dood. Ik tegen jou praten. I'm sorry, I'm afraid. Level 15 moet ik zijn. Ja, oh, we zijn nu bij de Katoa Ranch of zo. Yep. Ah, oké. Oh, hier een chicken. Nice. Get out. En... Nee, ik heb nog steeds 1 chicken nodig. Oeh, een chest. Oh, ik kan die chest niet openen. Dat is ook vervelend. En dan is een chest die een raar particles heeft, zit er iets in. Ah, oké. Okay. Ja. Ik heb nog steeds een ink nodig. Vindt ze alleen niet. Where are you, chick? Oh, daar. Get out! Yeah! Yes, oké, ik heb 2. Nice. Oké, guys, let's go. Iedereen heeft het, als het goed is? Yep. Yes.
Nice. Jongens, ik wil jullie in ieder geval hartelijk bedanken voor het kijken van deze video. Eerste dungeon is gecleared. Wij zijn super OP. Bedankt voor het kijken. Vergeet even Erwin en natuurlijk Wesley niet te volgen. Gewoon even in de beschrijving checken. Staat ook de din map en zo. Staat alles wat je nodig hebt. Bedankt voor het kijken. En ik zeg, of en wij zeggen, peace.